Vanuit Zumaia volgen we eerst de kust en rijden we richting Playa de Itzurun. Terwijl de kliffen ons links begeleiden, nemen we daarna de N634 binnendoor richting Mutriku. De route slingert zich door het heuvelachtige landschap en geeft af en toe doorkijkjes naar de ruige kustlijn. Vanuit Mutriku rijden we verder over een van de mooiste stukken van de Baskische kust, de kustweg tussen Mutriku en Deba. Deze lange en brede weg slingert zich langs de kliffen, hoog boven de oceaan. Fietsers worden hier beloond met eindeloze uitzichten op de golf van Biscaye, waar de ruige zee telkens anders oogt, soms kalm en glinsterend, soms wild en krachtig. Het is een traject dat bij velen geldt als een van de hoogtepunten van fietsen aan de Baskische kust. In Deba dalen we af naar het gezellige stadje met zijn brede strand en rustige sfeer. Daarna keren we via de kustlijn terug naar Zumaia, waar de rivieren Urola en Narondo samenvloeien en de Flysch-rotsen ons opnieuw verwelkomen. Een rit die natuur, geologie, geschiedenis en cultuur combineert, van de rotslagen van Zumaia tot de vissershaven van Mutriku en de majestueuze kustweg naar Deba. Dit is fietsen langs de Baskische kust op zijn best.